Welkom in het Fries Museum. Ik ben Femke Heitema en ik mag u een klein voorproefje geven van onze nieuwe tentoonstelling Oog in Oog met Oorlog van het Fries Verzetsmuseum die we nu aan het opbouwen zijn. Op 10 mei 1940 vielen de Duitsers ons land binnen en langzaam sijpelde de oorlog ons dagelijks leven binnen. Maar op 6 februari 1941 werd nog gewoon de Elfstedentocht gereden. En op een paar Duitse officieren in het publiek na lijkt er nog niet zo heel veel aan de hand. We liepen net langs de bruiloft van de Joodse Leeuwarders Barend en Mimi in 1939. En voor de grote Joodse gemeenschap hier zou in de oorlog bijna alles veranderen. Men mocht nergens meer naar binnen, zoals in Café Bentham aan de Voorstreek in Leeuwarden, waar je ziet staan voor Joden verboden. Van alle bruiloftsgasten zou bijna niemand meer terugkeren na de oorlog. Hier zien we het beeld van de Wiebrand de Geestraat in Leeuwarden, gebombardeerd in 1944. Ik woon hier zelf om de hoek en het is heel vreemd om zo'n helemaal kapotte stad te zien. Ik kende die beelden eigenlijk helemaal niet van Leeuwarden. De geallieerden probeerden het vliegveld te raken, maar misten. Precies 75 jaar geleden was de Tweede Wereldoorlog ook in Friesland dan eindelijk voorbij. Op 16 april 1945 werd een foto achter mij genomen, waar je de Canadese bevrijders ziet in bolzwart. Wij gaan nog even bouwen aan deze tentoonstelling. Er komen nog heel veel foto's bij en films en zelfs een Canadese jeep. En we hopen dat zodra we weer open kunnen, u komt kijken naar Oog in Oog met Oorlog in het Fries Museum.